Hier in Museum Drachten is een grote tentoonstelling gewijd aan leven en werk van de Friese schilder Klaas Koopmans. Klaas Koopmans, altijd heel populair gebleven in Friesland. Eigenlijk vanaf zijn eerste openbare optreden in 1951 tot op de dag van vandaag. Wat is het geheim van Klaas Koopmans? Wat verklaart zijn populariteit? We kunnen het heel veel hebben over de man, over zijn leven, maar we gaan eerst proberen om hier aan de hand van zijn werk die vraag te beantwoorden. Wat is het geheim van Klaas Koopmans en wat heeft eigenlijk altijd zijn populariteit in stand gehouden? Klaas Koopmans werd geboren in 1920 in Friesland. En 1920, ja, dat is zo'n jaar in de Europese geschiedenis dat bol stond van spannende artistieke ontwikkelingen. En in die tijd kwam er een nieuwe kunststroming op, niet alleen de abstractie, maar vooral het expressionisme. En vooral in Duitsland. Bekende groepen als Die Brücke, Die Blaue Reiter. En je ziet eigenlijk in dat werk van Klaas Koopmans dat hij appelleert later aan dat Europese gevoel. En ik sta hier voor een werk wat eigenlijk op een prachtige manier die inspiratie vanuit dat Duitse expressionisme laat zien. Ook bij de Brücke en bij de Blaue Reiter zien we paarden, zien we vee en hier zie je op een prachtige manier hoe Klaas Koopmans, en dat is een van de redenen van zijn succes, appelleert aan dat universele Europese esthetische gevoel wat vanaf de jaren 20 opkwam. En daarmee plaatste hij zich in de traditie van het expressionisme. Naast de artistieke invloeden die Klaas Koopmans onderging vanuit de Duitse kunst, speelde ook België een belangrijke rol. En vooral de expressionisten van de Lathumse school, vooral Permeke, die hebben hem enorm beïnvloed. En zijn hele leven neemt hij die beelden van die werken van Permeke in zich mee. En je ziet vooral ook in dit werk uit 1967, Woudhuisje, zie je heel duidelijk zijn verbinding, verbintenis, verbondenheid met die Belgische expressionisten. Klaas Koopmans stond dus in de traditie van het Europese expressionisme, maar vertaalde dat naar een Friese context. En in de jaren 50 had hij heel veel succes met een viertal vrienden. Zij vormden samen de schildersgroep Inaline, ook geïnspireerd door de Groninger groep van de Ploeg. En ja, zij sloten helemaal aan bij de tijdsgeest van de jaren 50 in Friesland. In 1951 was er een taalbeweging op gang gekomen. Het Friese volk wilde zichzelf uitdrukken. En juist dat expressionisme was de manier, de vormentaal om uiting te geven aan eigen identiteit. En je ziet dan dat Inaline ook inspeelt op het gevoel voor landschap. Wij zijn Friesland, openheid, ruimte, weidsheid. En je ziet dan dat de mannen van Inaline schilderen in een landschapsexpressionisme. En daarmee eigenlijk ja, een gevoelige snaar raken en de Friezen verbinden met hun landschap, met ruimte, openheid, de vlakte. En ja, dat is eigenlijk de eerste keer dat Klaas Koopmans succes heeft en een heel groot publiek aanspreekt. Na het succes van Klaas Koopmans in de jaren 50 met zijn landschapsexpressionisme weet hij ook heel goed aan te sluiten bij de tijdgeest, de artistieke ontwikkelingen van de jaren 60. Wanneer de abstractie doorbreekt, abstracte geometrie, de figuratie neemt af, echt die abstractie die ook in Friesland een rol gaat spelen. Klaas Koopmans weet daar op een prachtige manier op in te spelen. Hij maakt zich dat eigen. En dan krijg je dit soort werken waarin hij met heel sober materiaalgebruik, houtskool, zoekt naar abstractie, grote vormen, eigenlijk de essentie van de dingen zoals dit hinder, dit paard, wat hij hier zo mooi weergeeft.
En daarmee sluit hij aan bij dat nieuwe levensgevoel in Friesland, wat gericht is op ruimte, op vlakte. Men ontdekt de zee, de Waddenzee, de rechte lijn. Dat zijn de nieuwe thema's in de Friese kunst. En daarin gaat Klaas Koopmans op een fantastische manier mee. En dat verklaart ook zijn populariteit, zijn groeiende populariteit in de jaren 60. Er is een derde moment waarop Klaas Koopmans opnieuw weer in de belangstelling komt. En dat is in 1979, wanneer de bekende galeriehouder Tom Mercure in Franeker zijn nieuwe galerie opent. Een landelijke gebeurtenis, de grote kranten besteden er aandacht aan. En wie hangt op die tentoonstelling? Klaas Koopmans. En met welk werk? Met zijn gestichtstekeningen. En ik praat hier met Annemieke Keizer, conservator hier van Museum Drachten, ook samensteller van de tentoonstelling. Annemieke, die gestichtstekeningen die hebben een hele bijzondere plek in zijn oeuvre. Kun je iets vertellen over de totstandkoming, over de achtergrond van die tekeningen? Ja, die tekeningen zijn inderdaad belangrijk in het oeuvre van Klaas Koopmans en ook bij het publiek, de bezoekers aan het museum, die weten de tekeningen zeer te waarderen. Klaas Koopmans was manisch depressief en hij is in zijn leven 4 keer opgenomen geweest in instellingen. En daar werd hij gestimuleerd om kunst als therapie uit te oefenen. Dat was in eind jaren 50. En bij de volgende 3 opnames is dat juist tegengewerkt. Er was in die tijd dus een verandering in behandelwijze en toen mocht hij het niet meer. Men zag dat niet meer als therapeutisch. Nee, zo is het. Ja. Maar Klaas Koopmans kon niet anders. Hij moest zich uiten en het uiten van Klaas Koopmans dat ging via zijn handen, zeg maar, op papier. Dus hij moest gehoor geven aan die innerlijke dwang of drang en zo heeft hij dus op alle mogelijke manieren geprobeerd om zich te uiten. En ja, wat deed hij dan? Dan beeldde hij zijn omgeving af. En daarom zijn omgeving, dat waren die patiënten die met hem in die instellingen verbleven. Ja. Hij gebruikte daar alle mogelijke middelen voor, omdat dat allemaal in het geheim moest. Dus hij probeerde papiertjes te verzamelen, sigarendoosjes, aanzichtkaarten en ook verschillende vormen, houtskoolstukjes. Zijn familie nam stiekem wel eens wat voor hem mee. Een lippenstift van zijn vrouw, sigarenas, hij rookte sigaren. Dus hij moest gewoon gehoor geven aan die drang. Maar tegelijkertijd zijn dit dan ook hele authentieke werken. Het is recht vanuit het hart. Het is niet gedacht uit een artistiek oogpunt van hoe zal ik het eens opstellen, de verhoudingen. Het was gewoon recht uit het hart. Het werk heeft landelijk, maar ook internationaal veel erkenning gekregen. Ik geloof dat hij zelfs in het Verre Oosten heeft geëxposeerd. Korea, Japan. Dus het spreekt iets universeels aan, het raakt mensen en dat is eigenlijk de kracht van dit werk. Zo is het precies, ja.